Beste vriendinnen, beste vrienden, beste troefziekers, waarheidszoekers, beste dappere leeuwen van me, Gino terug van Friends for Truth. Vandaag klein filmpje, klein, ja, het zal weer niet zo klein zijn, ik zeg altijd klein filmpje, maar het is dan uiteindelijk niet zo klein. Dan gaan we eigenlijk een interview bekijken, die elke week trouwens zich voordoet, tussen Catherine Edwards, die een aantal pertinente vragen stelt, die zeer brandend zijn op dit moment, aan Tarot by Janine, die dan uiteindelijk haar opinies geeft, maar ook daarnaast ook uiteraard de kaarten erop legt. En vandaag vond ik het interessant om het naar voren te brengen, omdat ik vond dat er een aantal echt brandende en hele goede vragen zitten, met toch ook hoopvolle, positieve antwoorden. En dus ik vond dat eigenlijk wel toepasselijk is om dat vandaag naar jullie toe te brengen. Want het is natuurlijk ook wel belangrijk te weten, en uiteraard de meeste van jullie gaan dat allemaal weten, dat is dan morgen, dus vrijdag, de forensische audit in Arizona, finaal om 1 uur in de namiddag Arizona-tijd afgegeven wordt aan de Senaat, die dan in principe een publieke zitting zal hebben daarover. Nog belangrijker, of even belangrijk is dat Trump zaterdagavond terug een rally heeft. Zeer toepasselijk uiteraard, juist na de officiële cijfers die blootkomen van de forensische audit in Arizona op de county, Maricopa County. Dus het ziet er naar uit dat we naar een... ja, ik hoop het toch, het zou niet anders kunnen in mijn ogen, dat het de eerste domino's gaan beginnen vallen met dus de officiële cijfers van de audit die gaan openbaar gemaakt worden. Die volgens mij eigenlijk een proces kan in gang zetten. Ook het proces, zoals ik al gezegd heb, tussen 1 en 15 oktober gaan dus officiële cijfers van de Amerikaanse bedrijven naar voren gekomen worden, zoals elk jaar. Maar die zullen in principe bar slecht zijn, behalve natuurlijk Amazon van de kabal Bezos en natuurlijk de Zuckerbergs en de Twitters en de toestanden. Nee. Dat weten we, dat is allemaal kabal. Die zullen wel met goede cijfers komen, nee. En een aantal banken uiteraard ook. Maar ik bedoel, de echte economie, de echte economische bedrijven gaan het volgens mij met slechtere cijfers moeten doen. En dat zou wel een keer kunnen een beurscrash in gang zetten. Ik zeg niet dat het zo per se gaat zijn, maar het zijn toch gigantisch veel analisten ter wereld die dat ook allemaal verkondigen, dat ze dat verwachten. Dus ik ben geen analist uiteraard, maar ik heb al heel lang ook in de financiële wereld gezeten. En ik kan me voorstellen dat dat wel degelijk een keer zou kunnen boompatat zijn nu op dit moment. Wij maar nu vergeten, de paniek gaat heel snel intreden, want de mensen zitten al in een zeer depressieve periode van een paar jaar COVID. En dus dat zou wel een keer kunnen snel de verkeerde kant uitgaan. Of in mijn ogen dan de goede kant. Maar goed, het is te zien hoe dat je bekijkt natuurlijk. Dus het zou wel een keer kunnen zijn dat we het begin hebben eigenlijk van een proces die moet starten trouwens mensen. Want het moet allemaal omvergeworpen worden. Dus het moet ook eerst starten. En ik denk dat het misschien wel nu zou kunnen zijn dat het echt begint te lopen. De tsunami of dus de sneeuwbal. Goed, we gaan luisteren naar de vragen dat Catherine Edwards in UK stelt aan Tarot by Janine, Canada. Ik ga het bescherm delen zoals altijd. Voilà mensen, daar gaan we. Voilà, we gaan ermee starten. We gaan hem in grote modus zetten. Dus voilà, daar zijn ze. Dat is Catherine Edwards en dat is Tarot by Janine. Good, much better. Thanks. How are you doing? Well, I'm feeling a little bit off color today, so I've doped myself up with all my natural medicines, and I'm sure that will do the job. But you mentioned about the moon, and I think that's probably part of the reason. Well, it was definitely a tough moon. Misschien eerste keer een vraag naar jullie mensen. Ik ben daar heel eerlijk in. Ik zelf heb het soms heel moeilijk. En ik kan soms plots in een depressieve mood komen. Ik kan plots pijn hebben overal. Ik kan soms heel moe zijn. En dat is zeker niet omdat ik ziek ben. Dat is natuurlijk met de straling. Niet de straling van 5G bedoel ik, maar dus de stralen van de zon, van de aarde die compleet anders begint te trillen. En wij moeten ook mee naar de grote weken, dus ons lichaam moet anders beginnen trillen. En natuurlijk, dat vergt enorm veel van ons fysisch lichaam. Dus ik zelf heb daar wel degelijk last van. Ik weet niet hoe dat is met jullie mensen, maar in elk geval, ik zelf heb het soms wel heel moeilijk daarmee. It's over now. It's moved into Aries, which is really good
for me anyway, some people really react well and get really creative on Pisces moon. So I'm not saying Pisces people are wonderful, by the way, and it's nothing against anything. It's just sometimes certain moons can really bring up different things in different people. And for me, it always plummets me, the Pisces moon, into all my fears. And I, of course, try to stay really aware of, I'm not trying to avoid negativity, by the way. Some people accuse me of that. No, but I'm definitely not trying to manifest those fears. So, but the Pisces moon, it's hard to avoid. All your darkest corners will come up. And I know we need to heal those and shine light on them. I get that. But when you have 3 days of it solid where you're in that place, it's a little tough. So for me, I don't enjoy it. Yeah, I feel like I've been through a bit of a marathon this week with lots of stuff coming up, but luckily passing over, we've had a gorgeous day here today and everything, and hopefully we're going to get some good news. So loads of different subjects as always. Must tell everyone, I listened to just before we started, you just posted a video in your tarot by Janine about the various different camps in different countries. So that's a really, really important one for everyone to go and listen to, because I was going to ask some questions about that tonight, but you've covered it beautifully in your video. So everyone go watch that one. Inderdaad, dus je kunt inderdaad, ik zal die zelf niet behandelen, naar Tarot bij Janine zelf rechtstreeks gaan. En inderdaad, haar laatste video dat ze gedaan heeft, ging over dus bepaalde kampen die reeds in de laatste 15 jaar opgericht zijn in Amerika, in Canada, in Australië, in de UK. Ik weet niet wat dat ook bestaat bij ons in België, Nederland, Frankrijk. Dat weet ik niet, mensen. Maar die 4 grote delen van de wereld, dat weet ik heel zeker. En dus dat waren eigenlijk concentratiekampen om dus mensen die niet willen meelopen in de slavernij en in die slavernij blijven zitten, zoals wij, om ons daarin op te sluiten uiteraard. En ja, waar gingen we dan uiteindelijk belanden? Maar goed, we weten ondertussen al, Trump heeft dat allemaal gestopt. Clinton is er niet aangekomen. En nu wordt er meer en meer deze kampen worden meer en meer aanzien. Natuurlijk blijft eigenaardig om ze te zien, dat die kampen daar zijn. De FEMA-camps noemen ze ze. Bepaalde noemen ze dan andere namen. Maar dat waren eigenlijk echt concentratiekampen om ons op te sluiten eigenlijk. Maar dat is ondertussen natuurlijk, heeft dat blijkbaar een andere bestemming gekregen. En Tarot by Janine gaat er eigenlijk heel diep op in, op deze kampen. Dus ga gewoon rechtstreeks gaan kijken naar Tarot by Janine als je daarin geïnteresseerd bent. In die concentratiekampen en wat dat ondertussen de bestemming volgens de kaarten geworden is. Dus in plaats van negatief is het nu eerder positief, mensen. Good, yeah. So many people writing me with FEMA camp type, like spotting these camps and hearing about them. Yeah, we've got quite a few in the UK, and after the John O'Looney interview, I think a lot of people were, still very worried about it. So it's really important everyone listening. Ja, dat is ook belangrijk misschien om te melden. Catherine Edwards, dus zij dan, heeft ook een interview gedaan een paar dagen terug met een begrafenisondernemer in de UK. Maar die vroeger ook directeur geweest is van een gigantisch groot begrafenisondernemersbedrijf eigenlijk in de UK. Die geloof ik 50% van de UK, laten we zeggen, betreft. Maar goed, speelt geen rol. Die is dus goed op de hoogte wat er allemaal gebeurt natuurlijk in die materie. En die had eigenlijk letterlijk de plannen van dus de zwarte krachten nog een keer echt heel goed bloot gaan leggen, de structuur, de details. Dus mensen, moest je daar eventueel nog geïnteresseerd in zijn, dan kun je gaan kijken naar het interview van Catherine Edwards. Dus je gaat gewoon rechtstreeks naar Catherine Edwards op YouTube en dan ga je dat gaan bekijken. Dat is ook iets van een uur, denk ik. Dus voor de mensen die geïnteresseerd zijn, ik ga niet meer verder op die plannen van de negatieve, van de slechte krachten, want die gaan er toch niet komen. Maar goed, het is wel goed voor te weten natuurlijk, en zeker ook voor de slapers onder ons, of de gehypnotiseerden, dat ze beginnen beseffen natuurlijk wat ze van plan waren met ons en wat er ondertussen gelukkig voor ons veranderd is. Listen to that video and hopefully you'll feel a lot better about things after you do. So on that note, on the same things, my first question for tonight is yesterday in London,
some of the really important lawyers, ex-policemen. So we had Mark Sexton, the brilliant ex-policeman. We had John O'Looney, the funeral. Ze hadden eigenlijk gisteren met een 16-tal mensen, zegt Catherine Edwards, in de UK, in Londen. Dus een samenkomst in feite. En Catherine Edwards zegt het met een aantal MP's, dus uit de parlementsleden, conservatieve parlementsleden in de UK. En dus met een 16-tal, er zaten ook professoren tussen, hoge politieagenten, dan ook die begrafenisondernemer was mee. En hadden dus op dat niveau een zeer hoge, op niveau eigenlijk een afspraak. En dus ze vraagt eigenlijk, wat is er daarvan gekomen en hoe zie je dat in feite? Director, the amazing professor Dolores Cahill, brilliant lawyer Anna Jabruzia, Dr. Sam White, Dr. Tessa Lawrie. So a really brilliant group. I think it was about 16 of them met in London with one of the top Conservative MPs. And the purpose of that meeting was to give a lot of evidence from a legal and medical point of view to try and halt the rollout of the you-know-what. So my first question for the cards is that meeting, is that group going to get anywhere with their trying to stop the rollout? It's a fantastic team of people to get together. I'd love to have been in that room. That's representing them. So they're bringing all kinds of stories and news about the harm it's causing. That was the people they were meeting with. And now this is interesting. This is my positive integral army card. I wonder if they weren't necessarily meeting with actually who they said they were meeting with, or were the people they were meeting with actually have been infiltrated and are working on the behalf of these guys? Because that doesn't look like MPs. Dus ze zeggen eigenlijk dat die afspraak waarschijnlijk met een andere groep was, of toch met een groep van de goede krachten in feite, die misschien ook geïnfiltreerd zijn. Dat kunnen MP's zijn die ondertussen dus volledig de standaard verlegd hebben in feite. Maar ze zeggen eigenlijk dat het vooral eigenlijk de alliantie was, dus mensen van de alliantie, waar dat ze eigenlijk een afspraak mee gehad hebben gisteren. Called deep state MPs that we know, are rolling this thing out. Wow. Yeah, that's weird, right? So this card's in the middle, moving out of troubled water. That's actually the atmosphere. So there was a lot of information exchanged and a positive shift in something. So that looks really good. And this is your soon to see positive changes. So I'm not sure they were meeting with who they said they were. Something happened in secret. Something happened in secret that's going to really, they've been working on something in secret together that's not ready to get shown to everybody yet. I think a lot of what you're seeing with what appears to be could be part of the movie. I mean, it sounds crazy, but every time I look at things lately, it's not what it appears. Yeah. Things aren't what they appear. So hope they're not. Ja, dat is duidelijk. Ik heb het ook al zo gezegd, het is zodanig complex en zeker dan voor ons nog veel complexer, want we krijgen 100 stukjes van een puzzel van 1000 stukken. En ja, daar moeten we dan een beeld mee proberen te vormen met een aantal elementen die we dan proberen te sprokkelen, om toch een beeld te krijgen van wat er echt aan de hand is. Het is daarvoor, we moeten soms oppassen met iemand direct te zeggen, ja, dat is een slecht trick of een goeie, maar ja, sommigen spelen een rol op dit moment in die oorlog. Het is wel een bikkelharde oorlog, mensen. Het is dus in mijn ogen geen film, zoals ze het altijd noemen. Zoals ik het vroeger ook nog genoemd heb. Maar ik ben ondertussen niet meer overtuigd dat dat een film is of geweest is. Maar vooral een bikkelharde oorlog die op allerlei niveaus uitgevochten geweest is. Of nog altijd uitgevochten wordt. En dus... ja, dus ik vind wel dat we daarmee moeten oppassen. Maar hoe dan ook, voor de UK... van Catherine is van de UK, dus goed nieuws in feite die in aandacht komt. En dus dat is positief voor de mensen daar. A t-shirt, have shirt that says it all, never again. Yeah. Never again. Yeah, that's cute. I like it. We're going to sort it out properly this time, people, so it never comes back to haunt us again. So that's generally... Ja, we moeten het nu anders doen. Het is dat het ook langer duurt. En ik heb ook geen probleem mee dat het langer duurt.
omdat echt alle ratten, tot de laatste kleine of grote rat die hem nog wegsteekt, dat die naar boven moet komen, zodat ze dan allemaal kunnen oprollen en in de gevangenis steken, of misschien andere zaken. Dat zijn dan de militaire tribunaals die dat gaan beslissen. Maar we moeten echt geduld hebben, zodat die laatste rat ook nog vertrouwen krijgt en toch echt wel durft zijn face tonen in feite, dat we toch zeggen, ach, we waren in feite ook een rat, we gaan je nu komen ophalen, versta je? Dus dat is wel belangrijk dat we daar voldoende geduld hebben. Het is dat we dat, Catherine zegt, nu gaan we het goed doen. En ze bedoelt er eigenlijk in Wereldoorlog 2 en ook in bepaalde andere oorlogen. Dus iedere keer dat we zeggen, ja, en dan werd in feite de boel niet opgerold, zoals bijvoorbeeld bij de nazi's. En dan hebben ze de 1000 van de professoren en de geleerden daar, en dokters, Mengele en allemaal overkomen in het kader van actie Paperclip, naar in feite de United States. En dan hebben ze ook in Argentinië, en dan zit je met Antarctica ook met de hele nazi-basis. Dan zit je ook met al die nazi's in Argentinië, die eigenlijk hele steden hadden, die eigenlijk Duitse steden waren. Allee, ja, dat is dan niet gedaan, mensen. Er is misschien zo gezegd de wapenstilstand getekend, maar de oorlog is niet gewonnen. Die ratten lopen altijd maar rond en bouwen gewoon, zoals dat ze gedaan in Amerika met de CIA en allemaal, hebben gewoon de nazi, maar ze noemen dat geen nazi meer, maar ze hebben gewoon verder gedaan. Kijk waar we nu weer staan. Dus het moet echt wel nu echt volledig schoongemaakt worden. Pretty sure that's going to have a good outcome then. Yeah. Brilliant. Oh, fantastic. Keep up the good work, because they really are doing such amazing, amazing work, these people. I think the level they're pouring their heart, soul, every hour of every day into it. And I think we should be so grateful for heroes like this. I know we're not meant to use the word hero, but, people that really are standing up for everyone. Real heroes. Real ones. Absolutely amazing. So I love that. Sorry. Sorry, carry on, yeah. I just wanted to say I love the interview you did with that funeral director. The only thing and maybe he's doing this on purpose, but he leaves out, what I think he lays out is the actual original plan. Yeah. Because he leaves out, obviously, if there was any good guys working on the behalf of humanity, he didn't mention that. Okay, so that's interesting that now he's meeting with what I think might be the alliance. Yeah, absolutely. So either they hear what he's doing and they're bringing him on board, or he's doing that on purpose because somebody has to speak to what the plan was. Exactly. It's funny. He really does. He really does. Yeah, thank you. I agreed. I mean, one, he was so genuine, when he was speaking to him, he's passing on. And what was so interesting is this has all been a horrible shock for him because he wasn't sort of part of the Truther community. No. He was basically going what he was seeing and feeling with his own eyes. And this leads nicely into one of my next questions. So there's a whistleblower, I'll jump about a bit. There's a whistleblower that has just come out again from China. I won't even try and pronounce her name because I'll butcher it. But basically, she is now... Er is terug een whistleblower die blijkbaar bovengekomen is uit China. Een dame blijkbaar. Haar naam zegt ze, kan ik niet echt zeggen, omdat ze er niet aan uitgeraakt. Niet omdat ze hem niet wil zeggen, maar omdat ze hem gaat... het is een Chinese naam, dat is moeilijk natuurlijk. Maar nu gaan ze het hebben over die whistleblower en ze gaat er eens even een vraag over stellen. Saying, and I think this has come out before, but she's reiterating the fact that the CV thing that's been going about. Ja, ze gaat dus zeggen in feite, dus dat de whistleblower beweert dus dat eigenlijk de biowapen in feite losgelaten is in oktober 2019, wanneer dat er eigenlijk de militaire games waren in China. Dus waar dat alle landen een aantal militairen naartoe sturen voor dus de militaire games noemen ze dat, een soort spelletjes dat de militairen wereldwijd doen, vriendschappelijk uiteraard dan niet. En daar zou eigenlijk het biowapen losgelaten geweest zijn. En uiteraard dan, die militairen nemen dat allemaal mee terug naar huis. En zo is het ogenblikkelijk verspreid over Hans de wereld. Was intentionally released in October 19 at the World Military Games. Now that ties in very closely because John O'Looney said the first temporary morgue,
isolation unit in a hospital in the UK he saw was in November 19, before any of this had been announced. So how on earth did the hospitals know to set up for that in November 19 when it wasn't even released? Dus in november van 2019 was er al een hospitaal in de UK en het was er absoluut geen sprake daar dat er eigenlijk een COVID of zo was. Dus ja, zo zie je dat het allemaal vals spel is. Mensen die al eigenlijk een speciale unit klaarmaakten in het hospitaal voor de COVID. En daar was al geen sprake van in de UK. Dus ja, dat is ongelooflijk, mensen. Announced for a couple of months. So can we ask the cards whether that Chinese whistleblower is right and there was something released at the World Military Games? Okay, so this is really interesting because there's been a whole bunch of things released today or seem to have come into the vision of sort of circulating around on social media today, that there's all kinds of evidence. Of course, we've known this, of course, we know there's evidence, but there's all kinds coming out that it was plainly, like there's whistleblowers saying all the government and hospitals knew about this. Yeah. In exactly when they're saying in that release that you were just talking about, this was planned, and I think that's the next big awareness that they're putting out, how planned it was, which of course we've all known because we did the research, but and we've been talking about it for a couple of years. But wij weten perfect, we weten niet perfect, maar we krijgen niet alle elementen. Maar we weten echt wel heel goed dat het allemaal een geplande biowapen was, in zoverre dat het allemaal gepland is om inderdaad depopulatie te doen, om naar één world government te gaan en zo verder en zo verder. Maar het is natuurlijk zo dat de gehypnotiseerde mensen, en die nog altijd de overgrote deel, maar natuurlijk in elk land ter wereld, dat die dat dus niet weten. Die denken dat er dus niets aan de hand is en dat de overheid nog altijd voor hen zorgt. En natuurlijk voor die mensen gaat het noodzakelijk zijn dat in feite die plannen en al die details, dat inderdaad duidelijk met bewijzen naar voren komt, publiekelijk. Zodat ze het kunnen zien, ook zij, en dan ook wakker kunnen komen. These guys planned it so many years ago, and everything was already put in place, including those FEMA camps or absolutely camps for who knows what nefarious things, but they all got absconded by the good guys. That's every time I look at one, that's what happened. It's really interesting as well, Janine, because in October, November 19, lots of us got ill over here. I only know that people around us is ill. But of course, we all recovered fine because we all thought it was just the normal flu. So I can remember my son was really unwell for a few weeks and ended up having to go to the doctor, and he never goes to the doctor. But because there was no panic, everyone just did what they normally do, rest, take vitamin C, vitamin D and zinc, and they all recover. So it definitely rings true for me. It was released at a really big function that year. That would have been where people from all over the world were joining. Het zal inderdaad zo zijn zoals dat die whistleblower zei. That makes sense. Yeah. To that one, wow. Okay, but it looks like the good guys knew it was going to be released. So that. Ja, we weten natuurlijk dat de goede krachten, de whiteheads, van heel veel op de hoogte zijn door Space Force en door NSA, die alles opgenomen heeft wereldwijd. Dat ze eigenlijk wel op de hoogte zijn van al hun plannen. Dus, maar ze moeten natuurlijk die plannen ook laten doorgaan. Dat is natuurlijk het vreselijke om te kunnen aanvaarden. Dat ze eigenlijk alles hebben moeten laten doorgaan. Nu blijkbaar wel in een verzwakte toestand. Want het is inderdaad waar. Kijk naar biowapen, COVID, ja. Bijna geen overlijdens. Dus behalve de day dat ze dan kunstmatig gemaakt hebben en zo. We werden wel allemaal ziek. Ik ben ook heel ziek geweest, zoals dat je weet, mensen. Maar we gaan er niet aan dood. Dus met andere woorden, het is wel een verzwakt biowapen die op de wereld losgelaten is. Dus de goeie hebben dat de zwarte krachten laten doen. Zodat ze moeten uiteindelijk dan in een situatie gebracht worden waar ze zich goed voelen, de zwarte ratten. En dat die dan inderdaad bovenkomen, zodat we ze dan inderdaad herkennen en erkennen. En dat we ze dan ook kunnen ophalen en letterlijk dan processen. Dus met andere woorden, we gaan wel zien wat die militaire tribunalen dan beslissen. Maar blijkens, volgens Janine, is het eigenlijk laten we zeggen, een verminderd risico biowapen die uiteindelijk losgelaten is op die inderdaad World Military Games. It's really weird.
Okay, there was already, it even got taken down a lot of notches. Yeah. Like somehow they managed to manage it. I think a lot more people would have got sick if it was entirely just left. Uday Faisal barely has the energy to cry. At the original plan. So this was known by good and the bad guys, but the good guys knew the moves. Yeah. And of course, they had already planned counter moves to utilize the lockdowns for their own stuff. Yeah. Right, which we've known for a long time, all of the cleaning out areas where activities are going on underground, et cetera, et cetera. Yeah, wow. Yeah, so it was planned for sure. Yeah, I mean, you've only got to see, you can really see in hindsight how you have to keep people off the streets to be able to do quite a lot of these activities. Otherwise, it would just be complete chaos. So, yeah. Okay, now, back in sort of the early parts of the, when America, Mr. T was still officially in power, he was had the Ja, jullie weten dat wel, maar voor de mensen die niet weten, Mr. T is Trump. Hè. Dus nu zelfs de vraag is dus wanneer dat Mr. T nog officieel, laten we zeggen, is volgens mij nu ook de commander-in-chief. En de andere speelde een beetje president, de Sleepy Joe. Maar het komt erop neer dat ze nu vraag stelt wanneer dat hij dus in de eerste 4 jaar officieel president en commander-in-chief was. Really taken out of him by talking about, natural cures like injecting bleach and things. And everyone took the mickey out of him. He didn't actually say that. They twisted it. I can't remember what his exact words were. Yeah. But can we ask whether when he was talking about the bleach, whether he was actually talking about, I'll have to say this separately so it doesn't get picked up, chlorine dioxide. Natural, obviously a natural solution that lots of people, in fact, I've got it here as we speak. So is that what he was trying to hint? Because he's been giving so many disclosures. Ja, was het eigenlijk over, van het moment, ja, ze hebben dan veel gelachen met Trump, maar eigenlijk moet je niet lachen met Trump, hij is zodanig een genie en zodanig intelligent, dat hij elk woord dat hij zegt, is nooit geweest, nooit. Het heeft altijd een doel, altijd. Hè. Het is zo simpel, ik volg hem nu al 4 jaar en het is dus altijd, nee, het is niet waar, ik volg hem nu 2 jaar, maar ik heb ook natuurlijk de dingen van vroeger ook allemaal gaan beluisteren. Die man zegt nooit zomaar iets. Dus als hij dan sprak, ze hebben hem dan gelachen, ja, hij spreekt over bleekwater. Ja, natuurlijk, die man heeft niet over bleekwater gesproken, maar dus, nu zegt Katrien, had het misschien over chlorine. Maar dat weet ik niet juist wat dat is. Chlorine, misschien weten jullie, bepaalde mensen van jullie dat. Misschien dat je natuurlijk comment kunt maken, dat ik dat dan ook ken. Maar chlorine blijkbaar, en blijkbaar is Katrien Edwards nu aan het drinken. Dan zei ze, ja, ik ben het aan het drinken. En blijkbaar is dat iets die ook zeer goed zou zijn voor ons lichaam als cure. About the natural remedies. Chlorine. Yeah, and he does seem to know a lot about. He's got a lot of strength in the area of natural remedies. Yeah. So that's. En ze ziet ook dat Trump, maar inderdaad zijn vrouw ook, is constant over natural remedies bezig. Dus ik neem nooit medicatie. Ik neem altijd natural remedies. En dus eigenlijk Trump is ook volledig op de hoogte van al die natuurlijke remedies. Of toch, ja, doordat hij al die mensen rond zich heeft, kan hij zich natuurlijk enorm goed laten inlichten. Dus ze ziet in feite dat hij heel goed op de hoogte is van natuurlijke remedies. En dus niet even medicaties. Mr. T card, and that's, he was bringing ancient knowledges and deep, well known remedies, really. That's the card. That's something's been tested or looked at over and over again, or stood the test of time. If you're asking a question like that, you got the strength card. Yeah. So naturopathy type. Yep. And yeah, that you're right. He was getting that word out there. Yeah. And it did really, a lot of people picked up on that, and a lot of people went and got themselves some of that. And when you said your son got sick way before things came out about and the lockdowns all started to happen,
everybody in our household just before the lockdown had a week-long, so the boys, so at that time I had my son's friend living with us as well, so I had an 18-year-old and a 17-year-old, and both of them got really sick, and they never, like, one and then the other, so I knew, and I was thinking, oh, it's a flu. Yeah. So they both ended up in bed for a few days, but maybe 3 days, so that's healthy young men. Yeah. Taking good care of themselves, so 3 days. And I remember I was feeling like I could have got it, but I absolutely mentally, every morning for about 3 mornings, I'd wake up and it felt like something was overtaking me. It was weird. It was different than anything else I've ever felt, but I was so conscious of it, and I would tell it, no, we're not doing that, and I'm too busy for that, and get lost. And I would get up, take a bunch of vitamins, and carry on, and then it never really took me down. Brilliant. Yeah, absolutely. I love it. You know, I love these disclosures. It's been all the way through. Mr. T has been telling us and pointing us at the natural remedies and everything. They've been doing everything to shut them down. Now, the next question, where is the abominable Klaus Schwab? Ja, dat is een goede vraag, Sesse. Waar is het krapul, gaat maar noemen? Zij noemt hem de abominabele, de abominable, maar ik noem dat krapul, Klaus Schwab. En zegt ze, waar is hij in feite? Want blijkbaar, ja, ik volg dat niet van, ik moet die man niet zien, maar zij ook blijkbaar niet. Maar komt erop neer, zegt ze, we zien hem eigenlijk niet meer in het officieel verschijnen. Waar is hij in godsnaam, Klaus Schwab? Not heard anything from him, have we? Or seen anything, which is a delight. We're really pleased we haven't, but where is he? Waar is hij, Klaus Schwab? Okay, he was taken and he's under some kind of lockdown. Volgens Tarot bij Janine is hij opgehaald geweest, ja, door de alliantie natuurlijk, door militaire special ops. En zit hij in feite in een soort gevangenschap op dit moment. Nog niet echt in Gitmo of in een andere, maar ergens, ja, een lockdown noemt ze, dus ergens in een plaats waar ze hem in feite opgesloten hebben. Dus maar hij is volgens Tarot bij Janine niet meer vrij. He was surprised. I feel like hij was verrast, ja. Surprised him, and these are like my positive. In feite, die demonen, die satanische demonen waar we tegen vechten op dit moment, zijn zodanig, ze hebben duizenden jaren in feite ons als slaven en dat we niets konden doen tegen hen. En die denken gewoon dat ze dus boven alles en boven iedereen staan. En dus hij was erg verrast dat hij plots opgehaald werd. Ja, kan het geloven, dat hij denkt dat hij almachtig is en de heer en meester van de wereld. Army kind of card or military. And and they suddenly, so they surprised him, and so he's hidden somewhere or he's being kept somewhere. We're not supposed to know where. Good. I don't want to. I just want to keep him there. Don't let him out. We're going to deal with him later. He's not been processed. Yeah. Good. Keep him away. Keep him under lock and key. Thank you very much. We don't want him back. Right, this is a question from Kelly, one of the listeners. When everything comes out into the open, hopefully very soon, how are they going to convince people to trust people when there's been puppets, masks, actors, etc.? So ja, goede vraag van Katrien. Zegt ja, eenmaal dat we hopelijk zo snel mogelijk in de komende weken dat alles begint serieus publiek naar voren geschoven te worden, dat we echt de waarheid ook publiek zien. Niet hetgene dat wij zelf zoeken, maar dat we het echt beginnen voorgeschoten te krijgen. Zegt ze, hoe gaan in feite, ja, de normies bedoelt ze in feite, de mensen die van niks weten, op dit moment de gehypnotiseerde mensen, hoe gaan zij in feite reageren? Want ja, en trouwens, ja, ze gaan natuurlijk misschien ook wel horen dat er bepaalde gemaskerde acteurs ingezet geweest zijn in die oorlog, ook clowns, allerlei dubbelgangers en zo in een oorlog, ja, dat is altijd zo geweest. En hoe gaan ze erop reageren in feite, vraagt ze, als de mensen dat ook gaan weten, dat er daar ook een beetje vals spel gespeeld is aan beide kanten. Hoe gaan ze erop reageren? It's going to be an interesting one. Any clues the cards can give us in terms of how they're going to get over that issue of just like you've been deceiving us too?
Ja. Ja, het is een oorlog, ze moeten dat doen, dus ja, het is een oorlog, mensen. This is funny. It's kind of funny. Okay, so they're going to use patience. And they're going to use a lot of maybe even insights and Ze vinden het grappig dat ze zeggen, ja, ze komen weer dat er boven komt dat er weer geduld zal gevraagd worden. Dus ze gaan weer geduldig, stap voor stap, gaan ze ons eigenlijk altijd maar meer en meer en zwaardere zaken laten zien. En ja, zegt ze, ja, het zal ook weer iets zijn van toch iets of wat langere adem. or stories from the positive military about what's been going on in the background. Maybe those people are going to actually come out and talk about the whole operation, okay, and the Wheel of Fortune. So change, and things will change so fast. Here's the outcome for the better of humanity, and look so much better that we're going to be absolutely ready for the good. Stuff to start. I think it'll become too obvious, and it'll be so obvious that the darkness has been annihilated. And once you hear about what they've been up to and then how they were dealt with, I feel like it'll be so obvious, the energy shift, that we'll be ready to accept positivity. That's what it looks like. But they're going to be patient with us and bring out all kinds of stories directly from people that were involved in the operative. Brilliant. Yeah. And I think there'll be such a universal belief globally that people will just jump at, I think, and grab it with both hands. You know, it's just going to be such a relief, isn't it? So. Dat gaat het bij Janine ziet ook dat dus de bepaalde special ops militairen en zo zullen hun verhaal kunnen brengen wat dat ze gedaan hebben. Misschien ook hoe dat ze in de dumps, de ondergrondse tunnels hebben moeten mensen redden, kinderen redden. Nee, hoe dat ze moeten optreden hebben, wat er allemaal gebeurd is. Dus effectief mensen die ermee geconfronteerd geweest zijn, die hun verhaal ook blootgeven, zodat dat ja, duidelijk is wat er allemaal gebeurd is in feite en nog altijd aan het gebeuren is. Okay, so we have got a big date supposedly coming up in America this Friday the 24th. Ik ben daarmee begonnen, dus vrijdag, dus morgen. Om 1 uur Arizona tijd in de namiddag, dat dus de forensic audit afgegeven wordt aan de Senaat van Arizona. Release of a place beginning with the recount that they've been doing. So can we ask the cards whether that's going to show the honest situation or not? Ah ja. Is it going to... Dat is belangrijk. Zegt ze, ja, gaan we echt de volledige, echte cijfers tot op het bot kennen in feite. Zal alles heel eerlijk verlopen nu? En dat is de vraag. Ik weet daar het antwoord al op, maar we gaan toch luisteren. Show that the truth is going to come out. Yes. Yes, tuurlijk. Yes. Het is een forensic audit, mensen. Yes. Zoals dat ze de moord onderzoeken. Now, all of a sudden, things take a totally different, very quickly, different direction. And then the Wheel of Fortune was in the background. So all of a sudden, it shifts everything. That shift we've been waiting for. Oh my God. Now it starts moving in the In feite zegt ze daardoor, wat ik dat pas in het begin uitlegde, dus ik hoop dat het inderdaad de eerste hele belangrijke domino is, die gaat beginnen lopen en die gaat beginnen, dat die rij begint te lopen en dan gaan er nog andere rijen starten en dan naar een culminatie. En ja, ik hoop dat ook en ik denk dat ook dat inderdaad belangrijk gaat zijn, dat er vrijdag namiddag, dus morgen namiddag eigenlijk, niet onze namiddag in Amerika, start. Dus en zegt ze, ja, voor mij zegt ze dat het bij Janine is dat er een grote shift is, dus een grote omslag gebeurt. En dat dus eigenlijk het begint eigenlijk met alles publiek te komen en dat alles begint te draaien eigenlijk. Patriots direction. And what will happen is a lot of people's, all the fearful people are going to be they're going to be afraid because all of a sudden their entire narrative and what they thought was true crumbles. We've already known that the world's not what we thought it was. They don't know that. No. My parents don't know that. A lot Ja, of de my family normies, members, de almost all of gehypnotiseerde them mensen don't know weten that. niks. They have no idea. They might be picking up on something
weird's going on and isn't this weird? But they're not really, and they're not discussing it among themselves. And they're also really in denial. I think it's just on the edge of everybody's consciousness though. So I think a lot of people. Dat is waar wat ze zeggen, hier ook bij ons, dat is hetzelfde, Nederland, België, noem maar op, Frankrijk. Er zijn heel veel mensen die gewoon niet willen geloven als je iets wilt uitleggen, die gewoon denken dat kan niet, onze overheid zal dat nooit doen, het zijn allemaal brave, ze gaan dat niet doen. En ja. Dus die mensen moeten echt heel zwaar wakker geschud worden met het letterlijke zware geschud eigenlijk. En dat komt eraan. Really like it'll really push all their buttons, right? Because they're going to be defensive and because they have been foolish. Yeah, absolutely. People that have been upholding, actually asking for. You want to hear a crazy story? Yes. I personally know somebody who owns a place of business, okay, and I won't say where it is, but I'm sure this is happening everywhere. Who hasn't had the you know what, but believes. Even though a lot of people have tried to tell her, you do not need to do this, okay, because a mandate is not a law, but believes that she has to enforce checking for other people's papers, okay, but hasn't had the thing herself and refuses to get it, but actually, so she's in conflict. Ja, dat is heel zwaar, hè. Dat is eigenlijk, ze zegt, ken niemand, dus ja, waarschijnlijk een horecazaak bedoelt ze, of misschien een handelszaak. Hè. En dus de dame die het uitbaat, in feite heeft zelf geen injecties genomen omdat ze er tegen is, maar dan vindt ze wel dat ze moet, iedereen die binnenkomt in haar zaak, dat ze moet duidelijk vragen, ja, bewijs de keer dat je geïnjecteerd geweest is enzovoort. Allee, ja. Het is ongelooflijk mensen, hoe dat bepaalde mensen plots machtswellustelingen worden, niet eerlijk zijn met zichzelf, Gestapo's worden in feite. Ik heb dat hier ook meegemaakt met een al die ik hier, die manager die ook echt Gestapo manieren gebruikte. Maar goed, ja, ik ga dat gewoon niet meer mensen, zo simpel is dat. Maar goed, het is wat dat is op dit moment, maar je voelt dus dat het is letterlijk het menselijk zijn. En bepaalde mensen waarop dat ze een klein beetje macht krijgen, dat dat echt, ze genieten daarvan. Ze kunnen een ander de duivel aan doen en dat vinden ze dan zo prettig. Every single day because she owns a business. Okay, you know what I highly recommend people do? Just to wake these people up as much as at least she has the right idea, not getting it herself, but don't ask other people for their papers. Don't be discriminatory. And then if I was at a place like that, you know what I would say, and I think everybody should do this. When somebody asks you for your papers to get in somewhere, say, I want everybody's papers in this place. Yeah. Everybody in particular, everybody, and even who cleans it. Yeah. And who comes in here to pick up stuff and take stuff out of here. Everybody, show me everybody's, I'll show you mine. Yeah. You want mine? You show me yours. I And love everybody who works here. I'll show Are you. you kidding me? Yeah, absolutely, absolutely. It is interesting. I've not been asked for any of that anywhere, but we're waiting to see sort of what does happen. So if this 24th, we've had loads of people. We've had that other politician, I can't remember his name, in Australia. We've had General Flynn. We've had Sidney Powell. We've had a lot of people coming out and saying that, you know, at the end of this week we really are going to start to see something. And it's all... Dus inderdaad, er zijn heel wat zware troezers eigenlijk, zoals General Michael Flynn, Sidney Powell, blijkbaar een bepaalde hoge politieker in Australië, maar dan ook heel veel anderen, die zijn vanaf 24e, dus morgen. Uiteraard de audit zit daar misschien wel voor iets tussen, beginnen te zeggen, ja, we gaan nu echt wel, zal nu echt wel beginnen veranderen. En daar staat ze nu vraag over. Is of dat waar gaat zijn en wat dat dan zal inhouden. Resting on what we've just talked about. So is it really, we also had the stories last week, didn't we, that they were going to do the EBS last week and there was some sort of deal made. So is it really, are we really going to start to see some disclosure over the next week? Whoa, okay. Dus Katrien stelt de vraag, gaan we echt nu eindelijk een keer publiek zaken beginnen zien? En terwijl bij Janine kijkt met haar kaart, ja, ik kan dat zelf niet lezen, maar het blijkt dus wel zeer positief en een grote ja te zijn op de vraag van Katrien. En daardoor is Katrien
zo blijven feiten. Some kind of like the whole narrative just blows up. There's a blowing up of the narrative. And this is like becoming naked to the world. So the narrative. Dus ze zegt de valse leugens die overal gebruikt geweest zijn wereldwijd, gaan eigenlijk nu eindelijk volledig blootkomen. Dus het zal zijn zoals dat de anderen die dat gebruikt hebben, eigenlijk naked zullen zijn, ze gaan er eigenlijk naakt staan, want dus de waarheid zal effectief boven komen. It becomes naked to the world. That's what we need. We need the whole thing exposed. Because it's gone too far. When they're asking for your papers and there's actually people willing to uphold that, even though they don't even have them themselves. Yeah. Does that even make any sense? That's why we need to question everybody and call them up on their BS. Yeah, right? absolutely. If you didn't get the you know what, and you do have, you shouldn't be showing it. And you should be asking everyone to show theirs, and you have to show yours. Like, it just point out the ludicrousy of the whole thing. Is that a word? Yes, it is. It is. Okay, Don't good. spell it there. Yeah, so it's gonna, the whole narrative gets blown up somehow. Oh, Thank goodness. So we need that. just in time for your house party. Listen, you're going to be full. You're going to be full. Everyone can swarm in. Oh, that'd be great. Yeah, dress the cats up and make sure they've got caviar. So, oh my God, that's such a need. Just take that in, everyone. Come on now. We can all really influence it by making sure that's the timeline we're all manifesting, okay? So we're not accepting anything else but that happening at all. So in the UK, we have had a couple of, well, a few energy companies go bust this week. And there's gas prices around the world. Ja, dus ze zegt, we hebben in de UK hebben ze blijkbaar een paar belangrijke, laten we zeggen, energiemaatschappijen die gewoon failliet gegaan zijn deze week. En en ook dus uiteraard, maar dat is duidelijk, dat mevrouw had me dat ook al gemeld, dat dus de gasprijzen blijkbaar serieus aan het stijgen zijn. En Katrien zegt, ja, hoe zit dat dan voor de UK? Mogen we dan denken of vrezen dat we naar een moeilijke winter gaan, met misschien tekorten aan energie, misschien dat we ons niet kunnen verwarmen enzovoort. Massively going up, and they're saying that this is going to be huge problem heating places over the winter, sort of globally, but the UK seems to have completely crashed on the energy side of things. Now, what I can't work out, because I've seen different stories from different sides of things, again, are the good guys or the bad guys in charge of this? Because it looks pretty ominous, but I'm hoping... Ze stelt de vraag of natuurlijk met die gasprijzen die stijgen en dan met die toevallig, dat er 2 firma's failliet gaan, energiefirma's, dat bijna nooit hoort, want ze maken gigantische winsten. Dat die nu plots failliet gaan, zegt ze, is dat eigenlijk de goede krachten of de slechte krachten die erachter zitten? Okay, so there's the crashing of the old ways to make room for the new. So there might be a new energy system coming. It's not all the way here. Het zou kunnen zijn inderdaad, als het bij Janine ziet in feite, dat het eigenlijk te maken zou kunnen hebben met het crashen, dus het oude systeem, maar in alles eigenlijk. Alle oude systemen gaan dus vernietigd worden, gaan verpletterd worden, gaan verdwijnen. En dat het daarmee zou kunnen te maken hebben dat ze stilletjes aan die oude energietoestanden gaan vervangen door eigenlijk nieuwe energieën dat we verwachten, zoals Nikola Tesla, dus met het aardse magnetisme en zo verder, waar dat er gigantisch veel zaken mee kunnen gebeuren, dat in feite de toekomst is voor ons. So there's still work to do on that, okay? It'll go right to the 11th hour where it really feels like things are getting really bad, and then there's you get let in on the new system. So it feels very similar to the money system, only the money system feels like it already got put in place underneath the other old system. So there's
this feels Het is like het financiële systeem, ja, die trouwens helemaal kapot is. Mensen moeten er geen verwachting bij stellen. Dat is 100% zeker. Het financiële systeem is kapot. Het was al kapot in 2008. Ik heb er trouwens persoonlijk ook heel veel problemen mee gehad. Met mijn klanten en zo. Waar ik voor niks tussen zit. Maar goed, ja. Ik heb toch mogen uit diezelfde pot mee eten natuurlijk. Ook natuurlijk een pure kabalsituatie. Dat ze dan de gewone mensen mee kapot maken. Ik inclus natuurlijk, maar goed, speelt geen rol. Dus het financiële systeem, eigenlijk wordt er verwacht dat het quantum financial system er iets achter zit aan het lopen. Dus met andere woorden, op het moment dat we daar bepaalde oponthouden zullen hebben, van misschien bepaalde banken gaan omverrollen, gaan we dan misschien wel kleine, dat we zijn, hoe zou ik wel zeggen, op onthouden hebben of zaken dan misschien niet direct aan ons geld gaan kunnen doen, maar dat zal allemaal van korte duur zijn, denk ik daar bij Janine. Maar in het energie zitten ze volgens haar iets minder ver gevorderd en gaan er misschien wel langere problemen kunnen zijn. feels like there's going to be a little bit of shuffling, where you might have a few months where you do experience that. Yeah. Either not having as much energy. Hopelijk niet in de winter. Or you're literally paying way too much for it, but then it all shifts for the better. So there's a breakthrough, but it happens after some hardship around it. It'll come right to feel like the 11th hour on that. So it's gonna, yeah, it feels like there's still some. We zien de moeilijke periode ik had het daarop bij Janine, in feite de energie, waar dat er mogelijk misschien tekorten zouden kunnen zijn, of dat de prijzen gigantisch, ja, we zien trouwens al eigenlijk aan de stations, zelfs ook hier in België, benzinestations, ja, die prijzen schieten de lucht in, maar internationaal is het zo nog erger, dus ja, we zien het eigenlijk al, het is aan het komen, die mensen. Because this is a 70% card, so they're not as ready with that new energy system as they were with the money system. I feel like that'll be smoother, the money transition, but this transition might have a few bumps. Yeah, okay, so stock up with some whatever you've got for keep yourselves warm and keep your animals warm over the winter sort of thing. So the next question is, I don't know if you've done a reading on this in the past. Have you ever done a reading on Prince, the pop star? Yeah, I channeled him, and this was early. Nu stelt ze de vraag over Prins, maar goed, ja, dat is natuurlijk, iedereen kan daar zijn eigen waarheid over hebben en dat is ook maar goed, ook mensen. Maar dus ze stelt de vraag of dat Prins eigenlijk echt wel dood is, of dat hij van de aardbol verdwenen is, of dat hij eventueel in een andere oord zit, buitenaards. Maar goed, ja, kijk, we gaan een keer luisteren. Het is een keer iets anders. Het is in mijn ogen niet het belangrijkste, maar goed, blijkbaar voor Catherine wel, was ze houdt van Prins, dus voilà. Early days before we knew any of this stuff and before the lockdowns, channeled him a couple of years ago, and he did seem to basically say he had left the earth plane. But since then, I'm thinking maybe, because a lot of them said that, I'm thinking they weren't ready to let us in on the truth. He did say something really funny, which was he really liked what his sister had done with the place. So it seemed like a code to me. Yes. Now in retrospect, there might have been a code to that. But anyway, I don't know if he really did leave. So let's look. Let's ask whether he did. I loved him. I used to go watch him in concert. Oh, he's amazing. It was pretty weird. You know, the whole story of how he left was a bit weird. Very odd. Very, very odd. Okay, we're going to hear from him again. So if he did leave, it was maybe off planet. Ongestellig bij Janine is er een mogelijkheid dat we nog hem terug gaan horen in feite. Maar goed, laten we het midden. And he's coming back. Or he left his old life. That could be another way that cards are. Yes. Right? He did leave his old life because he left and how he was living in his estate, and they have to recreate themselves. So it is like leaving. So he did leave, and he's coming back
This is the near future after something happens. So there's going to be a lot of hurt and angst. And then he comes back. Well, that feels like it's already happening to me. Yeah. I know there's people always write me and they say, okay, how could there be good guys? Because there's people dying. Okay. In wars, people do leave and or choose to leave. And in life they do. Okay. And what I say is there'd be a lot more and the whole human race would be wiped out if it was up to the bad guys. So if this is how the good guys, the only way they thought they could. Ja, dat is waar, er is een gigantische oorlog bezig op dit moment. De oorlog wordt heel anders gespeeld. We weten uiteraard dat de inentingen en de depopulatie, dat ze daarmee willen doen, dat natuurlijk een van hun belangrijke doelen is. Maar ze hadden ook een ander doel met Clinton voor een nucleaire oorlog te starten. Ze hebben dat trouwens geprobeerd met die raket die vertrokken is vanuit Hawaii. Ik denk in 2017, als Trump zijn wereldtour aan toe was, hebben ze ook geprobeerd. Het is dan neergehaald door 2 F-16's van de goede krachten, van de goede militaire krachten. Dus ze blijven proberen mensen, een depopulatie, het zijn demonen, we weten dat het zijn geen gewone mensen. Maar goed, we gaan verder luisteren. Ja, trouwens, ja, sorry, ik was mijn draad kwijt. Wat ik wil zeggen in feite, dat in elke oorlog natuurlijk er enorm veel collateral damage is. Als je bijvoorbeeld gewoon denkt in 1944, wanneer dat de geallieerden letterlijk hier alles plat moesten bombarderen voor de fabrieken van de Duitsers en allemaal, van de Duitsers mag je niet zeggen, van de nazi's eigenlijk. Ja, kapot te doen zijn er natuurlijk gigantisch veel brave burgers ook al doodgegaan daardoor natuurlijk, maar het was de enige methode om die nazi's plat te krijgen. Dus dat is nu juist hetzelfde natuurlijk. Mensen, ze proberen het beste te zoeken voor de mensheid, maar toch gaan er een aantal mensen meegesleurd worden in die miserie eigenlijk. Get this bunch in hand. Yeah. And we gotta, that's. You're going to have casualties in war of any kind, and I'm not condoning that, but I'm also saying be realistic. Like, you can't fight a dark cult that's thousands of years enslaved the human race and spiritually pillaging, and I could say other words, but we won't say them, and doing heinous things without having some. There's going to be some difficulty to that. It's not going to be a cinch. Okay, or we'd have done it a long time ago. Het is een oorlog om een dark cult eigenlijk, een donkere cultus eigenlijk, de demonen eigenlijk, die duizenden, 6.000, 7.000, misschien nog langer, onze slavernij houden eigenlijk altijd op allerlei verschillende manieren eigenlijk. En je wilt dat nu uitroeien en van deze aardbol vernietigen en wegdoen. Ja, je begrijpt toch wel dat dat een gigantische oorlog is, mensen, en dat er daar inderdaad slachtoffers zullen vallen. Dat kan niet anders. Oh, come on. Use your common sense. And also, I think everyone, I think for me, it's never a time more than for us all to take personal responsibility, because at a conscious or a subconscious level, everyone on the planet has been allowing these things to go on, because at some level we've seen things in our society that have not been dealt with, perhaps because they're not affecting you personally and everything. And I always say to go back to people who say, take a look at your own lives and what you have and what steps you're doing first before throwing those bricks at others. Because I don't think there's anyone that couldn't have done more along the range. And over in the UK, certainly, we're really seeing a huge observance. Now they're coming for the younger children. Well, it's taken this long. It's taken them to come for the young children, for most people to get off their backsides and actually do something. And I think we. Dus waar zijn heel veel mensen gewoon aan de zijlijn blijven staan, terwijl dat wij aan het roepen en pieren waren, naar demonstraties overal gaan, internationaal. Om te zeggen, we zijn niet akkoord, en dan waren gewoon mensen aan de zijlijn aan het staan. Dat natuurlijk, plots, we gaan ook, de jonge kindjes gaan we ook injecteren. Oei. Dan zijn er gelukkig heel wat wakker geworden, ouders. Maar ze moesten al veel rapper wakker worden, mensen. Je mag niet alleen denken op het moment dat je zelf in die situatie zit, maar je moet ook denken aan de anderen, hun situatie. En meehelpen om die anderen hun situatie, zelfs al raakt het jou niet, op te lossen, mensen. We moeten samenwerken. Niet als individuele egoïsten alleen maar denken aan onszelf. Zo werkt het niet. We've got to have a good long look at
ourselves and sort of say, never again, you know, never again will we let it. Oh, beautiful. De mooie kat. That's the big old guy. He is a stunner. Oh my gosh. We don't need your back end there, buddy. Oh, we do love it. They always love showing their backends. My pumpkin does as well. He is absolutely stunning, isn't he? Yeah, he's kind of like a big. Ze zijn nu aan het praten over de mooie kat. You look right at his face. Absolutely stunning. Love ginger cats. I had a big ginger cat called Wilbur, and every night I used to call out, "Where's my ginger Willie?" Het is inderdaad een mooie. So, oh, he's gorgeous. So, okay, that's absolutely fantastic. We really want Prince back. We really do. I've seen more in the news today about the La Palma volcano. Now, I know you've covered quite a lot about this. I think it was. Ja, je weet mensen, dus dat de vulkaan in Las Palmas of La Palma in de Canarische eilanden in feite, dus bij Tenerife daar en zo verder, dat die dus in eruptie is. En nu wordt er eigenlijk de vraag gesteld of dat ook niet terug kunstmatig gemanipuleerd is door de zwarte krachten. En we gaan kijken wat dat er uit de kaarten komt. Jean Claude, wasn't it? And one of yours and everything. But is there anything else that the cards want to tell us about that situation? Or Rufus, what do you want to say about that? I love it. What are you going to tell us about it, Rufus? You can say you are so handsome. Coco would love you. He does like it. Oh, this is how I get her attention. I just walk in front of that thing she's looking at. Okay. So 3, 7. Huh, interesting. I wonder if this was set off by somebody. And that's, I've read a few things, but this is kind of looking De kat is niet akkoord. Okay, Rufus, catch you later. Oh my goodness. Yeah, this could have been set off by somebody. Once again, though, like I'm sure they've got equipment that could actually start. I mean, they've been manipulating things for. Uiteraard, ze kunnen gigantisch veel manipuleren. Ik heb op mijn Telegram vandaag, je hebt het waarschijnlijk ook al gezien, dat in feite het is eigenlijk een soort platform is met een grote witte bol, waar dat ze eigenlijk het weer mee kunnen overal gaan manipuleren. Dat ze dus eigenlijk over de zee kunnen, en overal in feite kunnen transporteren. Een groot platform zoals een boorplatform, maar die eigenlijk, laten we zeggen, op zijn eigen kan zichzelf transporteren. Dat is een gigantische grote witte bol die dan eigenlijk het weer volledig manipuleert. Natuurlijk kunnen ze dan vulkanen in gang steken, ook manipuleren. Ze kunnen alles met drones doen ze brand in Californië en overal. Je ziet de drones en ze komen dus vuurwerpers uit. Het is ongelooflijk, mensen. Als je een ogen open doet, dat je kritisch analyseert en opzoekt via DuckDuckGo, niet via Google, maar via DuckDuckGo, dan zie je dingen dat je echt kwaad voor wordt. Echt kwaad. Wat dat zo aan doen. Hundreds of years. But it still looks like it doesn't make it all the way to, because this card says it's going to get stopped. What they're trying to do is, or whoever set that off, doesn't look like it's good people, to be honest. Yeah. The intention was the 3 of Swords, so they wanted to hurt people. I feel like, so it might have already been set up to go off, right? You know how these things are. They set them up a long time ahead. They probably plan these weather things way ahead and then have them just booby trap ready to go at various, times. And of course, we know timing's really important. Dates are important. Yeah. So the date that, but it never did that already. It even the crescendo of it was less than people were expecting. Yeah. And this is what's been happening to all their plans. I feel like they got stifled. Yeah, so it goes ahead the third man, because the poor people are. Dat is ook weer een plan die voor een stuk verijdeld is. Ze hebben het niet helemaal kunnen verijdelen, maar ze hebben het eigenlijk in een minder, laten we zeggen, gevaarlijke situatie gebracht, de goede krachten eigenlijk. Door manipulatie en tegenmanipulatie. Maar je mag niet vergeten, dat is dat eiland waar ze zeggen, kijk, door de vulkaan zouden we kunnen een gigantisch stuk van dat eiland afbreken. En zou er dus een gigantische tsunami kunnen komen in de Atlantische Oceaan, die uiteindelijk dan de kust van Amerika en Canada in feite voor een groot deel zou onder water zetten. Dus het is niet zomaar dat ze dat eilandje uitgekozen hebben om die vulkaan te manipuleren. Palma,
think a lot of people have obviously had their houses destroyed, but it's not as bad as it could have done. Five of Pentacles is they've had, so the people who planned it had, it went about half is what they wanted it to. Ik heb het al gezegd, deze zwarte krachten zijn volgens mij heel veel van hun kracht en macht verloren. Maar het is een kat, of een gelijk wat. We zitten hier in de kattentoestand. Dus het is een kat die mogelijk gekwetst is, die gekwetst is. En die dus in de hoek zit, maar die nog heel zwaar kan uithalen. Dus zeer gevaarlijk kunnen ze nog zijn, mensen. Yeah. Wow. Okay, good. Thank goodness for that. So fingers crossed, sending everyone who's affected by that directly. Yeah, look at, I pulled two more fives to clarify. So they're disappointed and angry at how it was, it's probably been sabotaged, you know, a degree that they could sabotage it or toned it down somehow. I don't know. It's wild how they, this whole thing's, it's like just watching all those chess moves, I guess, is, and really, I think that's really what we're doing. Yeah. Amazing. Yeah, amazing. So, in terms of now, how should I ask this one? In terms of the lessons that, sort of generally speaking, humanity have learned over this period, can we ask the cards whether we've learned what we needed to from this experience? Dat is een goeie. Dat is een algemene vraag dat is gesteld. Is de mensheid natuurlijk nog niet helemaal. We weten natuurlijk, de normies, de gehypnotiseerde mensen die nog altijd het overgrote deel uitmaken, hebben natuurlijk nog niks geleerd. Maar laten we praten over de anderen. Hebben de anderen in feite nu reeds geleerd wat dat ze eigenlijk moeten leren om eigenlijk de Great Awakening stilletjes aan te kunnen voorbereiden en erin te kunnen gaan. Yes. As humanity. We got a ways to go. Yeah. We got a ways to go. Nee, we zijn er dus absoluut nog niet, mensen. Dus we hebben nog wat af te leggen volgens dat bij Janine. We got a ways to go. I think the biggest lesson now might be, and what we need to quickly learn, is to be inclusive and not exclusive. We need to remember the big lesson now is to include, not exclude. So don't have sections in a restaurant. The outdoors is for the you know what, and the indoors is for the people with papers. De belangrijke les is dat we moeten stoppen met tweestrijd te doen in allerlei richtingen. Zwart-wit, heel-rood, ingeënte, niet ingeënte, deze seksuele geaardheid, andere seksuele geaardheid, enzovoort, enzovoort. We moeten proberen eigenlijk compleet te gaan verbinden met elkaar, want door die tweestrijd heeft de kabal dat nodig. Dat is al duizenden jaren dat ze die tweestrijd doen. En dat is in feite volledig in hun voordeel. Want als wij samenkomen als mensheid, dan zijn ze in een mum van tijd, praten we er niet meer over, mensen. Like we need to be careful that we're not excluding people for health choice reasons, okay, because that's as bad as different separate bus systems for different colored people, like they did in the past, and for how they treated the Chinese in Canada and the US over the situation, or no, it was the Japanese, they did that too. Like just horrifying. Well, they've often treated the Chinese people in Canada and the US badly too, by the way, and or indigenous peoples all over the world, always separately treated, and then now most recently really alienating white people. Yeah. Ja, nu zijn de witte slechte mensen. Ja. People against each other, and this all of it, if you look back, I bet you will find the dark cult was at the base of everything. All of the things I just pointed out, they probably been at the base of it. And their most recent attack is on the white folks. Yeah. Als je dan indenkt dat dus het hoofd van de kabal, dus al die oude, vuile, krapulen, oude mannetjes, lelijke koppen, echt vuile mannetjes, de meeste toch, die
die er inderdaad, en dan gaan ze gaan zeggen, de witte mensen zijn nu slechte mensen. Hè? Voor de blanke ras of niet. Excluded everybody, and by the way, a lot of slavery happened to white people as well, in particular Irish. Yes. Apparently. So, wow. I mean, but all over the world, like it's been happening since the beginning of time. People have been pitted against each other. So now we know who's been at the bottom of it all. Yeah, we need to band together and find how we're alike and not alike. None of that stuff matters, and that includes what you choose to do with your body self. Inderdaad, bij ons hier ook in de middeleeuwen, je mag niet vergeten, je had dus de baronnen en wat is daar, dat zijn de kasteelheren en de koningen en wat is het allemaal, dus is ook kabal van die tijd. En dan hadden ze in feite vazallen, dat waren dan andere heren die wel lager stonden, en die dus in feite in hun dienst stonden. Allee, ze moesten dus komen helpen als het nodig was. En dan had je lijfeigenen, eigenen. Dus met andere woorden, pure witte slaven, mensen die op het veld werkten, die pure slaven waren van de kasteelheer. Dus wit, zwart, rood, geel, men allemaal op een of andere manier slaaf geweest. En het is altijd diezelfde kabal die dat allemaal doet, mensen. Het is allemaal diezelfde kabal. Yeah, fantastic. Yeah, it does feel like we've got, sort of a few lessons learned, but we can learn those very quickly, and let's hope over the next few weeks we're going to have a bang of quick lessons to learn, and that we're going to take it all on board and be a lot better. Hopelijk in de komende week wat nieuws. So moving forward in terms of once we've had the disclosure, will there in quite a few places in the sort of, let's call it the developed world, will there be almost like a stepping back away from technology into more simple ways of living? Ja, zullen we daardoor ook in de komende, het kan niet weken zijn natuurlijk, maar jaren in feite, zullen we een stap terug doen van de technologie die in feite voor een groot deel gemaakt is om ons eigenlijk compleet te misbruiken. We zijn er allemaal ingetuind, we hebben er leren mee leven en op een bepaald moment zijn we er gewoon slaaf van geworden. En dat is ook de kabal die dat op die manier eigenlijk bij ons over tientallen jaren in feite in ons gebracht heeft. En de vraag is eigenlijk, gaan we daar een stuk van terugkeren als mensheid? I think there will be for a short amount of time. So this guy is very simple and careful, and this card is temporary setbacks and. Dus je ziet eigenlijk inderdaad op laten we zeggen, een bepaalde termijn dat we dat inderdaad gaan doen. Maar ik heb natuurlijk al de video bekeken en beluisterd uiteraard voor mijn analyse voor te bereiden. Maar je gaat zien dat het inderdaad weer gaat opgebouwd worden, maar eigenlijk met hele goede energiemanieren en hele goede andere manieren die niet meer gemaakt is om ons in slaaf te brengen. Maar om ons inderdaad te helpen eigenlijk dat we als mens eigenlijk heel goed leven kunnen hebben. So while we're sorting out, because there's this card here and this, so this card says we're going to step back while we're sorting out what we don't want to do again going forward, and looking through, okay, what went wrong over here? What was wrong with all these big tech companies? Because how did they get so much power where now they're more important than humans? Yeah. How did the government get away with this? Okay, so we're going to look at that. And I think while those things are getting looked at, sorted out, I think we'll be probably doing things differently and not going forward. But then I feel like that'll come to an end, and a lot of new technologies that are already likely in the works that are very unique, and maybe even from other. Like now that if we know that and we're all going to. Ook van buitenaardse wezens die ons volledig helpen nu, gaan we dus technologieën hebben. We gaan eerst een stuk terug doen. We moeten dus die vuile technologieën en de Zuckerbergs en de Facebooks en de Twitters en noem ze maar op. Dat moet allemaal eerst verdwijnen en uitgekuist worden. Vandaar dat we een stap gaan terug doen en goed nadenken over. En dan gaan we met hele goede technologieën en heel andere manieren in feite. Gaan vooral
in functie en als hulp voor de mensheid gaan we terug bepaalde zaken invoeren. Soon know, I think, that they're otherworldly. We've been dealing with them for eons. Maybe they've even lived among us since the beginning of time. Maybe some of us even are not. Exactly. Whatever we end up knowing about our history and selves, because everything's not been told to us properly. So once we know all of that, I think we'll probably end up inheriting or being more open to or being able to share technologies that we didn't even have access to before. Remember, we've been repressed, and then maybe we can even shoot forward and go way ahead. Er wordt verwacht dat ze gigantisch veel technologieën eigenlijk opgekocht hebben, de kabal, en dat gepatenteerd en dan volledig geblokkeerd. Het is dan van hun, ze blokkeren, dat kan niemand gebruiken. En ze laten het gewoon niet op onze wereld los. Dus dat zou allemaal loskomen en natuurlijk ook heel veel op niveau van gezondheid, technologieën die er zijn, voor echt aan onze gezondheid te werken, therapie natuurlijk, noem maar op. We gaan naar een gigantisch mooie wereld, mensen. De Great Awakening, we gaan naar een heel andere wereld, mensen. Echt, geloof het maar. Amazing, because I must say I've got a secret desire that we're going to return back more to more of a family unit, family van, because so many people over the last year have looked at perhaps home educating their children more, being much more involved as a family unit. Perhaps if there are two parents involved, one of them being lucky enough to stay at home and things. So I think it would be interesting to see. Ja, maar nu spreekt ze vooral Katrien over en ben ik volledig mee akkoord. Ik heb dat trouwens waarschijnlijk al in een van mijn filmpjes al naar voren gebracht, mensen. Ook het onderwijs zal volledig meer in kleine units komen in feite. Daar zeggen ze ook bepaalde ouders, inderdaad, wijze ouders, die inderdaad ook, die zeggen, ja, wil ik ook 1 dag of een halve dag een keer komen praten over iets of over een specialiteit. Dat ze dus... Maar ook vooral de kinderen volgen voor hun talenten. Niet meer een voorgekoud programma dat iedereen moet volgen. Nee. In kleinere eenheden, wijze dingen, ook terug therapieën uit de natuur aanleren enzovoort. Compleet anders, mensen, compleet anders. Niet meer die grote, amorfe, koude scholen. Dat moet allemaal verdwijnen, mensen. Het zal ook allemaal verdwijnen. Nurture that family. I mean, even now, I'm not quite sure how it's happening, but even now, where we live, if you drive out during the day, there still seems to be a lot of sort of couples out together. Before the lockdown, you'd never see it because everyone was in work, in offices and things. Yeah. Like you wouldn't see any of the fathers around or anything like that, or half the time you wouldn't see the mothers. And now there still seems to be a lot of people out in couples and things, so something's shifted still. I don't know whether they're all working from home and able to go out for a walk or something, but there's definitely, you'd never have seen that a couple of years ago, which is really exciting. So, okay, brilliant. So my final question is just a bit of a general one. Is there anything that the cards need us to know at this crucial stage of time now? Als laatste vraag, dat is eigenlijk helemaal generaal. Dus is er iets dat de kaarten, maar dan doen we het universum, ons eigenlijk op dit moment wel mededelen, waar dat we moeten speciaal achting op zetten of dat we speciaal moeten opletten? Because it could be quite an exciting couple of weeks. Ja, is het ook met Katrien. So this card's like you are safer and closer to breakthrough than you think. Het eerste dat eruit komt is dat we eindelijk veel dichter zitten bij het einde van die oorlog dan dat we zelf denken. En ik zal het al op voorhand zeggen, we gaan dan luisteren naar Tarot bij Janine, maar ze heeft ook op een bepaald moment gechanneld en heeft channeld naar generaal Patton, dus de echte generaal Patton, dus de gekende generaal Patton van de Tweede Wereldoorlog. En die gaan we eigenlijk als beeld, dat hij zei, het is lekker dat je een ondergrondse tunnel aan het graven bent,
Maar uiteraard, je ziet het einde niet. Maar als je dat eigenlijk zou weten, dan zit je waarschijnlijk al bijna dat je aan het einde zit. En dat je terug naar de lucht gaat in feite. Maar door het feit dat je onder de aarde zit, ja, zie je niks. En zeg je, verdorie, toch zijn we er nog niet, oei, hoe lang nog? Maar eigenlijk is het misschien nog een paar meter scheppen en tjoek, en je zit er volledig. Eigenlijk zitten we op volgens wat dat dan bij Janine zit, zitten we op dat moment. Maar like op het einde van een tunnel, ja, je ziet nog niet goed in veel, maar in feite zijn we er bijna. Of bijvoorbeeld de nacht, ik heb dat ook al veel gezegd, dat is effectief zo, de nacht is altijd zwarter en donkerder naar het einde van de nacht toe. En dan plots, poep, is de zon daar en paf, volledig licht en alles wat dat moet wel willen. Dus dat is wat er gaat uitkomen, mensen. Maar we gaan luisteren. Even though you don't see it. We're so close to a breakthrough. It's like when I got a message from, who was it from? General Patton. So I channeled General Patton in one of the Jean-Claude shows. And what he said was, okay, we're like digging a tunnel and we get so tired and we're just sick of the whole process and we're almost, like if you could see from the outside how close you were to breaking through to the place you wanted to get to, you give up just like shovels full away from breaking through. That's what it kind of feels like here. We're so close. We don't even, like, we know a little bit about what's happening, but there's so much more to be revealed. We're so close. We're feeling really disappointed. We wanted to know by now. We feel like we've been held up. And according to these cards, everything's right on time. And the outcome's this card. So I feel like coming right up is going to be when we become aware that this guy really won and that all the, think about the dominoes that starts, Bob. Okay, so now all your governments, certainly starting in the US, are actually against the humans, and they would be willing to do that. Okay, so illegally do that, and they've probably done it for many, many, many of those competitions in the past. Okay, so once that gets seen to the public, then a lot of what Mr. T's been saying will become apparent to people that must be true, even though they resisted it. And the mainstream media will look absolutely egg on their face, bold-faced liars. The whole lockdowns will be obviously a huge farce. Like it'll just expose a whole lot of, it'll just be the beginning of the exposure as far as I'm concerned, where these guys are left totally naked. And we're all going to see them for who they are. It's like the veil drops then. Yeah. And it's on so many levels, isn't it, Janine? Because I think once it starts happening, I think there's a lot of people that are no longer going to trust their doctors. They're no longer going to trust their hospitals. Yeah. I mean, it's so obvious what they've been up to and they've been in on it. We're going to realize everybody was in on this. Yeah. Ook de gezondheidszorg, mensen, geloof me maar vrij, gaat dus compleet gewijzigd worden. Ongelooflijk compleet gewijzigd worden. That's why this week they've been, it's all been coming out who's in on it. All of these whistleblowers are coming out. They've been waiting to put this out. And don't forget, we just had an election. I knew it was going to be fake, right from the get-go. De verkiezingen in Canada, het is weer Trudeau, zo gezegd. It's just so obvious. It's a big signal. The guys at the spa, you guys, he's not even, okay. And interesting, he just put a woman, okay, in charge if something happened to him. He just named this woman, okay. What I kept getting was a woman would end up being the next leader. So if something happens to him, so say he gets rounded up, let's say it's weekend, I mean officially in front of people, I'm not, he already got rounded up, you guys. This is all a facade. And that's what I got. The whole, when my son told me, you won't believe who won, Mom. I was like, whatever, tell me, because it didn't even faze me. I was like, yeah, whatever. We knew that. Exactly. Like it's so, and it was really interesting that leading up to it, there were so many stories about how he was getting run out of towns and stuff. Yeah. Okay, why did you think those were circulating? Because they're preparing to tell you, well, how did he get in then if everybody hates his guts? That doesn't make any sense. Ja, Trudeau in Canada wordt overal weggejouwd en zelfs met stenen naartoe gegooid en zo. Macron heeft dat ook al meegemaakt. Dus ja, je ziet het is een grote farce.
is een bikkelhard schaakspel, een bikkelharde oorlogstaal aan de ene kant. Maar aan de andere kant zit er ook veel pantomime in. Het is eigenlijk, ja, het is gigantisch complex, mensen. Het is echt complex en moesten we alle elementen kennen, zou er wel uitgeraakt, maar voorlopig moeten we nog wel wachten. Okay, it's not making sense, folks. I know. Oh, well, we keep saying a bit. We gaan het hierbij laten, mensen. Dus we gaan nog wat verder babbelen. Nog geweld kunnen nog de laatste 3 minuten of lijkt me nog een keer rechtstreeks zelf gaan beluisteren. Je weet, ik zet altijd de link onderaan. Onder het filmpje kun je altijd direct de link vinden. Als je erop klikt, boef, zit je direct in. Dus dank u wel dat je terug geluisterd hebt naar het filmpje. Ik hoop dat er toch een aantal positieve boodschappen in zitten. Het is zeer belangrijk wat er morgen gaat gebeuren. Hopelijk heb ik gelijk. Niet dat ik wel gelijk al, maar goed. Ik hoop dat ik gewoon gelijk heb voor de mensheid in feite. Dat er morgen een eerste domino gaat beginnen rollen in feite. Met dus de Arizona audit die om 1 uur morgen namiddag vrijgegeven wordt aan de Senaat van Arizona. Dus we zullen zien, mensen. We volgen elkaar verder op. We maken filmpjes. Laat comments achter, mensen. Ik ben daar heel blij mee. Er zijn al een paar mensen die dat soms een keer gedaan hebben. Ik ben daar zeer blij mee. Moet niet altijd gelijk hebben, ook niet. Als je iets wilt opmerken, doe maar, mensen. Maar voor de rest, anders, als je gelukkig bent, zet er een likes bij. Dus dat je een duimpje, dat je ervan houdt. Abonneer je, subscription. Zet de notificatie aan. En ook belangrijk, ja, ik heb dat nog nooit gezegd, maar misschien ook meer mijn filmpje delen, zodat het bij meer mensen komt. Want jullie kunnen zorgen natuurlijk voor het vermenigvuldigen. Dus met andere woorden, je moet niet voor mij doen, maar je doet voor andere mensen. Dank u wel en tot het volgende filmpje. Dag!